Al 4 jaar bent u premier van Aruba. En hier in Nederland bent u nu, omdat er aanstaande zaterdag 200 jaar Koninkrijk gevierd wordt. Ik heb even zitten kijken bij Google hoe warm het normaal gesproken is in Aruba. Rond de 30 graden nu. Koud hier, hè? Ja. Heeft u wel een jas eigenlijk? Ik heb wel een jas meegenomen, ja. Maar heeft u die wel, gebruikt u die? Die hing nog ongebruikt in de kast, denk ik. Nou, ik bewaar die even voor bezoeken naar Nederland. Ja, dat begrijp ik. Wat staat op het programma zaterdag? Weet u dat al? Nou, we hebben 2 belangrijke momenten, leuke momenten. Eén is Willem van Oranje die komt weer op het strand in Scheveningen. Herleving van een belangrijk moment in de geschiedenis van het Koninkrijk. En in de Ridderzaal een heel plechtige gelegenheid om 200 jaar Koninkrijk te herinneren. Ja. Wij zijn in Den Haag, u komt hier binnen met, ik denk 20 mensen. Die heeft u de hele dag achter u aan, echt een delegatie uit Aruba. Zijn er nou ook privé bijeenkomsten die gepland zijn? Ontmoetingen met mensen die u dierbaar zijn? Ja, we hebben gedurende de hele week een serie vergaderingen. Het is allemaal wel zakelijk in de zin van met ministers, met Kamerleden. We hebben net even met de Vaste Kamercommissie Koninkrijkrelaties gesproken. Maar ook belangrijk voor uw onderwerp, omdat het hoofdzakelijk ging over hoe we meer inhoud kunnen geven aan het Koninkrijk. En in het perspectief van de viering van 200 jaar Koninkrijk is het toch belangrijk om te kijken of we een nieuwe bindmiddel kunnen vinden voor het Koninkrijk. En? Ik denk het wel. Aruba is daar de trekker in. Heel lang was de bindmiddel een historische verplichting vanuit de ex-kolonisator naar de eilanden toe. Van, we hebben ze ooit gekoloniseerd, dus we hebben een bepaalde verplichting. Wij voelen dat dat erodeert met de tijd. Een minister van Nederland van Turkse afkomst heeft heel weinig boodschap aan. We hebben ze ooit gekoloniseerd, want daar was hij niet bij, of zij niet bij betrokken. Dus wat zou dan wel de cohesie moeten zijn en de bindmiddel voor het Koninkrijk in de toekomst? En die is een gemeenschappelijke doelstelling. Wat kunnen we voor elkaar betekenen? Dan gaan we wel even weer terug in 200 jaar, strategische ligging van de eilanden. Wij zitten dicht bij een belangrijke opkomende markten in Zuid-Amerika. Aruba ligt daar heel dichtbij. En wij spreken de taal, we kennen een handelscultuur. En wat wij het Koninkrijk nu aanbieden, voor belang van het Koninkrijk, voor Nederland, maar ook voor Aruba, is dat wij Nederlandse instellingen die veel kennis hebben op heel specifieke gebieden waarvoor er enorme behoefte is in Zuid-Amerika, zoals kennis op het gebied van duurzame energie, duurzame mijnbouw, duurzame landbouw, waterwerken. Nederland staat bekend voor waterwerken, ontwikkelen en... Ja, dat wordt uw bijdrage, want daar gaat eigenlijk deze hele serie over deze week. De bijdrage van de oud-premiers, en in ieder geval de premier, de huidige premier, aan het Koninkrijk. Maar zijn er ook privé-ontmoetingen met mensen die u lang niet gezien heeft hier in Nederland, die op het programma staan? Deze week heel weinig. Heel weinig, u wordt geleefd. Maar u spreekt wel met iemand die in de politiek geboren is en het privéleven en het politiek leven is zo in elkaar verwoven. De doelstellingen waar we mee wakker worden elke dag is eigenlijk het landsbelang en Is dat zo? Wordt u daarmee wakker? Daarmee word ik wakker, ja. Serieus? Het is misschien heel bijzonder, maar zo is dat wel in iemand die derde generatie is in de politiek. Mijn grootvader is een beetje politiek in de moderne zin op Aruba begonnen. Mijn grootvader heeft dat gedaan, mijn oudste broer heeft dat gedaan en ik doe dat nu. En in die opzicht is privé-doelstellingen in de zin van wat maakt je enthousiast over het leven. Dat ligt heel na op ook wat wij doen in onze uitdagingen. Maar gaat u wel eens feesten gewoon? Wordt u wel eens dronken? Uiteraard. Dronken niet, maar feest uiteraard. We hebben net een pusje gedronken voordat we hier kwamen. Want we waren tussen de Vastkamercommissievergadering en deze heel bijzondere interview. Wij vragen altijd aan onze gasten in deze week wat hun favoriet, mooiste plekje is in het Koninkrijk. Als ik dat aan iemand vraag uit Aruba, wat antwoordt hij dan? Uiteraard Aruba, om te beginnen. Tuurlijk. Een heel mooie plek op Aruba is Ayo. Ayo is een plek, een dorpje op Aruba, maar midden in Ayo zit er een enorme keien. Blokken steen heel groot en die staan heel apart midden in het landschap.
En je zou vragen, hoe komen ze daar? Want daaromheen is er weinig. En je kan daar doorheen lopen. En er is een heel duidelijke aanwezigheid van een stuk kracht van het natuur. Erosie van de tijd. Want weten we hoe ze daar terecht zijn gekomen? Nee, ik werd verteld toen ik klein was dat mijn grootvader ze daar had gezet. Maar later heb ik begrepen dat dat niet zo was. Nee, maar waarom vindt u het zo mooi? Omdat het heel bijzonder is dat het natuur dat zo heeft ontwikkeld op dat gebied. Omdat je kan heel rond Aruba rijden en je ziet nergens zo'n plek. Je ziet wel bergen, heuvels, et cetera. Maar waar er allemaal van die rotsen op elkaar staan. En het geeft echt een gevoel alsof mensen dat op elkaar hebben gezet. Een beetje een piramide, zoals Egypte een piramide heeft Aruba. Voelt het als een soort historie of zo? Het voelt als een stuk historie en zit ook Indiaanse tekens in zijn bepaalde delen waar er geulen zijn en die lijken op grotten en waar er ook Indiaanse tekens zijn. Ging u daar naartoe als jochie, als klein jochie? Ja, het is heel leuk, heel avontuurlijk. Ja, was u een avontuurlijk jongetje? Natuurlijk, ja. Ja, vertel eens. Ik ga u niet, nee, dat kan ik niet doen. Want het is live radio. Ja, maar was u een avontuurlijk jongetje? Ik ben ooit op het programma van Rijman geweest. En daar heb ik wel het een en ander over verteld. Nou, wij willen heel eventjes weten, wat was er dan zo avontuurlijk? Ik spijbelde vaak. Ja? Waarom? Ik vond naar school gaan niet zo leuk. En dus ik dacht van... Ik verliet mijn woning wel. Mijn moeder dacht van, hij gaat braaf naar school. Maar dat gebeurde niet elke keer. Maar wat deed u dan? Nou, de buurt en de wijk exploreren. Andere leuke dingen dan in een bank zitten. Ja. Is het zo dat opgroeien op een eiland, Aruba is, heb ik begrepen, zo groot als Texel ongeveer. Is dat speciaal? Doet dat iets met een mens, denkt u? Ja, het is heel bijzonder omdat er een enorme verwevenheid is van burgers met elkaar. En buurtbewoners en families en het hele volk. Waar merk je dat kent elkaar. En er is een stuk solidariteit. Waar blijkt dat dan uit? Nou, mijn persoonlijke ervaring. Mijn vader was politicus en die is heel jong overleden op 51-jarige leeftijd. U was? En ik was 5 jaar. En in die tijd hadden politici, parlementslid, heette eilandsraadlid of statenlid, hadden geen bijzondere pensioenen of bepaalde bezoldiging, salaris, als ik het simpel mag zeggen. En dus mijn moeder, die had 8 kinderen en ik was de jongste en die stond plotseling alleen met 8 kinderen. En de gemeenschap die wel waardeerde wat mijn vader had betekend voor Aruba, die kwamen bij elkaar en die hadden geld ingezameld, hadden een woning voor ons gekocht. Oh ja? En dus en dan kom je in zo'n wijk te wonen waar er een schooljuf is. Die kent ook de familie van de weduwe en 8 kinderen. En die geeft bijzonder aandacht aan die stoute jongen van de familie. Krijgt bijles. En de politieman om de hoek, die kent het verhaal ook. En die helpt ook in de opvoeding. Want de moeder met 8 kinderen, dat is een hele uitdaging. En de hoofd van de school, die kent het verhaal ook. En nou, dat geeft je wel een heel goed gevoel van solidariteit. En vooral als je achteraf daarna kijkt, want als je kind bent, dan vind je het alleen maar bemoeizucht van de buurman of van de politieman of van de hoofdonderwijzer. Maar als je later er terug naar kijkt, dan zie je wel dat veel ontsporing heeft voorkomen. Mm-hmm. En bij u zelf ook, zegt u dat dan ook? Uiteraard, ja. Want was dat inderdaad iets wat op de loer lag, ontsporing? Ja, als je spijbelde en je blijft 2 weken van school af. En in deze moderne tijd, als de leraar of de hoofd van school het niet opmerkt, omdat je maar een nummer bent tegenwoordig, maar die dan thuis belt en zegt van Mike is niet op school geweest 2 weken, is hij in het ziekenhuis of zo. Dat scheelt en dat heb je tegenwoordig minder. Mm-hmm. En nou, dat waardering voor een gemeenschap die zo functioneert, maar die betrokkenheid is wel belangrijk. Want als we het hebben over het koninkrijk, het is groot, het koninkrijk, is het zo dat Arubanen anders zijn voor uw gevoel? Is dit iets typisch van Aruba? Het is iets typisch, denk ik, van kleine gemeenschappen. En Aruba is een kleine gemeenschap. Wat heel typisch is van Arubanen is een bijzondere trots. En een soort aanhankelijkheid aan het eiland. Ik heb nog een
paar weken geleden ook in het kader van 200 jaar Koninkrijk logboeken gelezen van... Curaçao was het belangrijkste eiland. Aruba was niet zo significant. De hele kolonialistische tijdperk en slavernij is Aruba een beetje ontgaan. Achteraf niet jammer. En dan lees je over de Nederlandse regenten die op Curaçao zaten. En die om de jaar naar Aruba moesten komen om een beetje inventarisatie te nemen van de aantal geiten en aantal ezels en mensen die daar woonden. Gewoon een beetje de inventarisatie van dit is toch ons vermogen. Ja. En de verslagen daarvan was van, ja, dan moesten we naar zo'n eiland. En de zee tussen Curaçao en Aruba was zo ruw, dus men keek tegenop die reis. En men kwam op het eiland, was dor, droog, was niks. En vergeleken met Curaçao, met al die plantages en al die rijkdom. En men trof wel een gemeenschap die bijzonder trots was. En de gemeenschap vond dat er niks mooiers was dan Aruba. En dat is nog steeds de Arubaanse bevolking. Dit is Max. Tot 8:30. Twee dingen. Met Margreet Rijntjes. Ja, tot 8:30 ben ik in gesprek met de huidige premier van Aruba, Mike Eeman. En dat is, aangezien dit weekend 200 jaar Koninkrijk der Nederlanden wordt gevierd. En daarom hebben wij de hele week oud-premiers uit Nederland. En nu dus de huidige premier van Aruba te gast. En met allemaal bespreken we hun bijdrage aan het Koninkrijk. U bent de huidige premier dus van Aruba. We hebben een compilatie over u en uw land gemaakt. Een kleine hoor. Dank u wel. Minister-president Mike Eeman, geboren op Aruba en sinds 4 jaar premier van het land. Dit moet onze eerste signaal zijn van hier treedt een ander soort regering op. Eentje die hier is gekomen om land en volk te dienen en niet om zichzelf op enige manier financieel, materieel te verbeteren. In tegenstelling tot zijn voorganger is hij overtuigd aanhanger van het Koninkrijk en hij gelooft in een moderne invulling van de relatie tussen Nederland en Aruba. De sfeer die er nu is binnen het Koninkrijk is er heel lang niet geweest. En het is eentje van samenwerken, samen een nieuwe toekomst bouwen voor elk deel van het Koninkrijk. En ik ben daar bijzonder trots op. Vorige week verwelkomde die koning Willem-Alexander en koningin Maxima. Maar Aruba is ook de oudste broer met 2 kleine broertjes. En als oudste broer weet ik het, je moet je kleine broertjes altijd steunen. Lang leven de koning en koningin! Viva Aruba! Mike Eeman, 52 jaar, jongste telg van een politieke dynastie en huidig premier van Aruba. Ja, het hoogtepunt van Willem-Alexander en Maxima, weet u dat nog? Wat vond u het leukst? Ja, het was bijzonder mooi het moment dat zowel koning als koningin de warmte kon aanvoelen. Van alle eilanden trouwens hoor. Maar op Aruba had het een speciale een dimensie. Veel jongeren bij betrokken. We hebben oud en nieuw heel mooi verwoven in elkaar. Want het is toch een nieuwe koninklijke echtpaar van een nieuwe generatie. Mm-hmm. Dus we wouden ook in ons programma dat uitbeelden. Het was dus toch een ander programma als Beatrix op bezoek was. We hebben een nieuwe invulling aangegeven. Ja, heeft u zich er ook mee bemoeid persoonlijk? Nou, ik heb een beetje de grote lijn uitgezet van het moet iets nieuws en jong zijn, maar ik heb zoveel goede en creatieve mensen die werken en die hebben wel daar heel duidelijk die vertaalslag gemaakt van het moet jong, nieuw en noem eens iets wat eruit gekomen is, wat ze gedaan hebben. Heel bijzonder was het bezoek bij het voetbalveld met duizenden jongeren, waar langs zowel de koning als de koningin konden lopen om te kijken naar al het spel dat gespeeld werd. Maar heel bijzonder was, een avond hebben wij een oude een Fort Mijn van Aruba, dat nooit eerder werd gebruikt voor een evenement. Mm-hmm. Dat hebben we helemaal mooi en modern belicht. En we hebben een heel belangrijke Arubaanse artiest gebracht, maar niet alleen maar in de traditionele vorm, maar ook degene die tegenwoordig oud en nieuw samengebracht. En dat was maar mooi. ook die hier in Nederland weer bekend staan. En die waren allemaal op Aruba, samen met artiesten die we ook al op Aruba hebben. En die hebben allemaal van het oude traditie en cultuur verbonden aan een nieuwe elan, een nieuwe perspectief op het Koninkrijk. En dat is wat zowel Aruba
als ook het jonge koninklijke echtpaar vertegenwoordigt. Ja, mooi symbolisch. Zijn er momenten dat, behalve dan bij dit bezoek, maar bijvoorbeeld, ik noem maar wat, Koninginnedag, zijn er momenten dat u zich echt inderdaad heel erg onderdeel van het Koninkrijk voelt? Ja, zeker op Koninginnedag. Ja? Hoe ziet uw dag eruit dan? Nou, er zijn spelen op Aruba. Maar er is ook een heel een belangrijk moment van bezinning. Even stilstaan. Want wat men misschien in Nederland niet voldoende soms beseft is... er is toch een heel lange geschiedenis tussen de eilanden en Nederland. En ook lang niet altijd even leuk geweest niet even natuurlijk. Leuk. Soms is er ook veel politieke spanning en meningsverschil. Ja. Maar de bindende factor is altijd het Koninklijke Huis geweest. Die werd altijd gezien als boven de partijen staande. En met altijd toch, het is ook zo mooi als Hare Majesteit toen Beatrix een kerstboodschap heeft, dat ook die verbindende waarde van tolerantie en solidariteit en gemeenschapszin, dat zo de gevoelens overbrug ja, dat tussen voelt u landen. Dan ook echt zo, dat je bij elkaar hoort. Dan voel je dat ook. Ja. En dan zie je ook dat de personaliteit dat ook vertegenwoordigt. Ja. Die unie en het gaat meer over menselijke waarden dan over grenzen. Ja. Het gaat over... Want u noemde net, het is ook lang niet altijd even leuk geweest. We hebben natuurlijk een aantal jaar geleden, 2007 zeg ik even uit mijn hoofd, een kwestie gehad van een PVV-lid, inderdaad een PVV-lid, Hero Brinkman, die de Antillen een rovershol noemde. En die noemde de Aruba ook bij. U zit hier te knikken. U was toen nog geen premier. Maar raakte u dat nou persoonlijk? Uiteraard. Elke keer als er zulke uitspraken zijn over de eilanden, raakt het ons dat. Dan is dat een gesprek thuis? Ik moet wel zeggen dat we op verschillende manieren reageren. Misschien is dat onze grootste bijdrage aan het Koninkrijk, waar u eerst naar vroeg. Ja. De benadering waarmee wij ook gekozen zijn, is een van... waarom zijn die uitspraken? En niet zo direct boos worden over de uitspraak, maar wat is de reden achter zo'n uitspraak? En wat heel duidelijk is, dat er toch problemen zijn binnen het Koninkrijk, waar ook Nederland constant mee worstelt. Probleemjongeren uit bepaalde eilanden. Dus u heeft er dan best begrip voor eigenlijk? We hebben begrip voor het feit dat dit een ongemak creëert. Dat ook kiezers richting politici in Nederland kijken van wat doen jullie hiermee? En in plaats van dan op zo'n toch ongenuanceerde uitspraak negatief te reageren, is de grote bijdrage die ik denk van Aruba en van mij, is van laten we even analyseren waarom het komt en wat zouden we op lange termijn hieraan kunnen doen. Ja. En de antwoord daarop is, we moeten weer zoeken naar een gemeenschappelijke factor waarom we bij elkaar samen moeten blijven en wat die nieuwe invulling moet zijn. Ja, en daar bent u zo mee bezig, hè? Daar zijn we zo mee bezig. Met die samenwerking waar u ook over vertelde en dat u als een soort bindmiddel wil zijn, ook tussen Nederland, Europa en Zuid-Amerika. Correct. Ja. U bent nu de premier. U kunt nu daadwerkelijk uw stempel drukken. Hè? Iets doen aan dat verbeteren. U komt uit een politieke dynastie. Vader, broer, die heeft er een heleboel jaar gezeten. Grootvader, niet niks. U zei het al, ja, eigenlijk word ik wakker met de politiek. Doet u iets heel bewust anders dan degenen voor u van die dynastie? Uw broer heeft daar 10 jaar gezeten, bijvoorbeeld. U moet lachen om die vraag. Waarom? Omdat het al een moeilijke vraag is om te zeggen dat je iets anders doet dan je voorouders. Ik denk dat wat je doet is, je zoekt wat je meest heeft geraakt van wat zij hebben gedaan en probeert dat in eigen karakter te verweven. Ja, wat is uw karakter dan? Kijk, mijn grootvader was een hele sterke politieke leider met een sterke visie en een enorme drive van daar moet Aruba naartoe. Hij was ook de oprichter van het hele gedachte van een afzonderlijke status voor Aruba. Hij had een hele sterke visie. Heeft hij dat 27 jaar geleden voor elkaar gekregen? Nou, de opvolgers van de gedachte. Hij was degene hij was die dat... in het begin van de vorige eeuw. Ja, uiteraard. Dat is natuurlijk veel korter geleden. Ja. Die daarmee was begonnen en hij had die visie. Mijn vader was meer een volksdienaar. Die besteedde zijn hele dag aan mensen helpen, steunen. Een beetje als in de tijd van de pretors. Mensen met een beetje juridische achtergrond die
mensen, minstbedeelden in de gemeenschap, steunde in hun rechten. En mijn broer had weer iets meer van mijn grootvader, sterke leider, duidelijke visie. En dan zijn we bij u. Dan zijn we en ik probeer dan die twee bij elkaar te brengen, een heel duidelijke visie te hebben en ook energie investeren in een richting zetten voor ons land. Ja. En mensen erbij betrekken en inspireren om daarin te geloven. Ja, maak dat eens concreet, want dat zijn hele mooie, prachtige woorden. En maar dat tegelijkertijd ook met dat wat mij enorm van mijn vader aanspreekt, is dat dicht bij mensen zijn en proberen, niet alleen in het algemeen, maar ook voor de individu, een verschil te maken in hun leven. Dus dichtbij, wat dan? Hoe dan? Bij wie? Ik heb bijvoorbeeld, ik werk heel hard 5 dagen in de week op kantoor met landzaken. En de hele zaterdag besteed ik aan individuele gevallen van burgers die bij mij komen om te praten over hun persoonlijke problemen. Ja. Noem eens en iemand die u uitdagingen. onlangs sprak, wat u bijgebleven is. Ik zal geen namen noemen, Nee, dat want dat hoeft niet. zijn heel privé. Nee, dat begrijp ik. Maar mensen die werkloos zijn of een sociaal probleem of een heel erg zieke kind hebben. Dat soort uitdagingen waarvoor soms de diensten en alle overheidsdepartementen niet een antwoord op hebben. En wat kunt u dan betekenen voor ze? Want als het departement geen antwoord heeft, dan gaan ze te raden bij de premier. Ja. Maar dan moet de premier toch zorgen dat dat wel degelijk wordt geregeld in zijn Dat heeft land? 2 belangrijke effecten. Eén, dan probeer je in die individuele geval toch een deur te openen en toch een oplossing te vinden. Maar tegelijkertijd maakt het je heel bewust van... want in de politiek ben je soms met zulke grote dingen bezig en je kan helemaal onder indruk raken van jezelf, van ik doe het mooi. En dit soort gesprekken met burgers, waar je toch heel duidelijk ziet dat niet alles direct vertaalt in een betere kwaliteit voor de burger. Er zijn nog veel problemen en mensen hebben uitdagingen. Dat houdt je wel met 2 benen op de grond. Nee, maar dat begrijp ik. Dus dan krijgt u van dichtbij te horen hoe het zit. En dan denkt u toch, die wet moet veranderd. Of die structuur van die zorg. Of u bent nu toch degene die het kan veranderen samen met het parlement? Correct. En dat doen we dan ook. Ja. Als het een algemeen pensioen is. Want wij hadden op Aruba een hele lange tijd dat mensen alleen maar 75% van de gemeenschap had alleen maar een AOV, dus een ouderdomspensioen, maar geen algemeen pensioen, tweede pijler zoals men in Nederland kent. En dan zie je mensen die de pensioenleeftijd bereiken en alleen maar met die pensioen, dat is niet toereikend. Nee. En dus denkt u, er moet wat gebeuren. Er moet wat gebeuren. En dan gaat u aan de slag. Zijn er dingen waarvan u denkt, ja, mijn opa, mijn vader, mijn broer, waarvan u denkt, ja, dat kan ik gewoon niet zo goed? Veel. Doe eens iets. Nou, het zijn toch mensen die mijn grootvader heeft het is een beetje George Washington geweest. Die heeft op een dorre eiland, waar eigenlijk je niet zou verwachten dat iemand de visie of pretentie zou hebben van dit eiland moet een zelfstandig eiland worden met de relatie met het koninkrijk. Een visie die tegenwoordig heel logisch lijkt, omdat we nu veel meer potentieel hebben. Het is een ontwikkeld eiland, maar geplaatst in 1920, een dorre eiland met een kleine gemeenschap en maar dorpen, en die toch die pretentie heeft. Nou, hij had echt visie. Ja, het is een enorme visie om te geloven en de overtuiging te hebben van daar moeten we naartoe en dat te kunnen invullen. De aparte status die wij vandaag hebben, afzonderlijke status, die structuur, daar heeft mijn grootvader in 1920 bijna heel specifiek zo over gesproken. Ja, u bewondert hem. En mijn vader die daarna ook in rondtafelconferenties moties heeft ingediend met die bewoordingen een afzonderlijke status voor zo'n eiland. Toen misschien met 40.000 inwoners. En zegt u, want mijn vraag was, wat kan ik niet zo goed? Nou, ik denk niet, ik werk elke dag aan een visie hebben voor ons eiland, maar zo een verziende visie en zo een overtuiging. Of was er toen ook meer te veranderen dan nu? Nou, ik denk dat we constant uitdagingen hebben en er veel veranderingskansen zijn. En daar werken we aan. Maar ik vind het wel heel bijzonder dat... En ik denk dat dat ook het bijzonder is van iedereen die bij het geboorte heeft gestaan van naties en landen. Dat mensen
diepgang en vooruitzichten hebben gehad. En overtuiging, dat is bewonderingswaardig. En zou u uiteindelijk los willen, helemaal los? Nee. Nee? Nee, het is een klein eiland. En als je kijkt naar, als je helemaal los, zeg je wordt helemaal onafhankelijk. En dan kom je heel snel tot de realisatie van, ja, maar defensie, dat kan ik niet alleen. Buitenlandse betrekkingen, ik kan niet betalen voor een ambassade in elk belangrijk deel van de wereld. Nee. De rechtszekerheid waarborgen, zoals de toegang U bent reëel. Tot de Hoge Raad. En dan zal het een beetje zonde van de tijd zijn om dan helemaal onafhankelijk te worden en dan weer terug te komen. En te denken, het kan niet. Om te zoeken naar een partner die je dan die waarborg kunt bieden. Dus als je dat eerder inziet, dan hoef je die weg niet te bewandelen. U bent nu de 4e in lijn, hè? Van de familie, van de dynastie. Komt er een opvolger? Er zijn veel opvolgers, die hoeven niet de naam Eeman te hebben. Maar zou die er kunnen zijn? Er zijn genoeg Eeman die veel belangstelling hebben. En hoopt u dat? Voor de politiek. Mijn familie, toen ik in de politiek ging, die hadden het niet geadviseerd. Omdat wij het met veel intensiteit doen. Het is een beetje opoffering aan de politiek. Maar ik denk wel dat het een hele nobele taak is. En u hoopt dat het een eenman wordt, neem ik aan dan, toch? Nee, niet per se. Het moet, als wij maar goede mensen hebben die in dit positie altijd weten dat het uiteindelijk gaat om land en volk te dienen. Het Koninkrijk der Nederlanden. En Aruba. En Aruba. Hoort erbij, hoor. Uiteraard. 200 jaar Koninkrijk. En dit weekend feest. Ik hoop dat u een hele leuke dag zult hebben en dat het een beetje beter weer wordt. Bijzonder dank. En we hebben geprobeerd het beter weer te brengen. Ja. Zo nu en dan zie ik het zonnetje. Ja, dus, dat komt omdat u er bent, denk ik. Dank u wel voor uw komst. En leuk dat u er was. Dank voor de uitnodiging.